Goedemorgen allemaal. Fijn dat u weer kijkt naar een nieuwe aflevering van 's Ochtends met Jezus. Kent u het kinderliedje misschien? Met de tekst: Dank u voor deze nieuwe morgen. Dank u voor deze nieuwe dag. Dank u dat ik met al mijn zorgen bij u komen mag. Het maakt niet uit hoe we ons voelen, want we mogen altijd bij God komen. Ook met onze zorgen. Veel plezier bij het kijken naar een nieuwe aflevering van 's Ochtends met Jezus. We zien u zo graag terug. Hallo allemaal, welkom terug. Welkom ook dominee Terpstra. Fijn dat u weer verder met ons wilt nadenken over Gods woord. Zou u aan het begin van deze aflevering weer met ons willen bidden? Zeker, laten we met elkaar bidden. God in de hemel, dank u wel dat we op deze ochtend samen mogen zijn rondom uw woord. Dat het elke dag nieuw is, elke dag weer nieuwe inzichten biedt, nieuwe dingen over u wil leren en over de dienst aan u. Uw woord is een schatkamer waar we een leven lang uit kunnen putten. Een mijn die onuitputtelijk is. We bidden u zegen ook vanmorgen deze studie. Wilt u leiden in het spreken en in het luisteren en dat om Jezus wil. Amen. Dank u. We zijn bezig met een serie over 1 Samuel. De vorige keer hebben we met elkaar besproken 1 Samuel 4. En ik zou graag verder willen gaan bij 1 Samuel 5. Even kort om aan te geven wat er ook alweer gebeurd is. Er is oorlog tegen de Filistijnen geweest. 2 veldslagen zijn verloren. Bij die laatste veldslag hielp de aanwezigheid van de ark helemaal niets. 30.000 man is gesneuveld, de ark is buitgemaakt en de zonen van de hoge priester zijn gestorven. De eer, Gods aanwezigheid, is weg uit Israël. Vandaar die naam Ikebood, die door de weduwe van van Pinehas op de wereld wordt gezet. De eer is weg, maar hoe gaat het dan verder met de ark? En Eli is onder de laatste ook en was ook van schrik gevallen en gestorven. Van schrik gestorven, omdat de dienst aan de Heer hem toch nog meer zei dan je op sommige momenten in zijn leven zou denken. Ja. We lezen verder in 1 Samuel 5. De Filistijnen hadden de ark van God als buit meegenomen en hem van Ebenezer naar Asdod gebracht. Vervolgens namen de Filistijnen de ark van God, brachten hem in het huis van Dagon en plaatsten hem bij Dagon. Maar toen de inwoners van Asdod de andere dag vroeg opstonden, zie, Dagon was op zijn gezicht ter aarde gevallen voor de ark van de Heere. En zij namen Dagon en zetten hem weer op zijn plaats. Toen zij de volgende dag 's morgens vroeg opstonden, zie, Dagon lag op zijn gezicht ter aarde gevallen voor de ark van de Heere. Maar het hoofd van Dagon en zijn beide handpalmen lag afgehakt op de drempel. Alleen Dagons romp was op zijn plaats overgebleven. Daarom betreden de priesters van Dagon en allen die in het huis van Dagon komen de drempel van Dagon in Asdod niet. Tot op deze dag. Nou, even tot dusver. Misschien is het verhaal van de uittocht uit Egypte van het volk Israël je wel bekend. Dan weet je hoe dat gaat. Dat de farao het volk niet wil laten gaan. En dat er 10 plagen aan te pas moeten komen voordat eindelijk de farao het volk laat gaan. 10 plagen waarin de machteloosheid van de goden van Egypte ook naar voren komt. 10 plagen waarin tegenover die waardeloze afgoden de Heere zich als almachtig openbaart. 10 plagen ook waarin het volk van de Heere, waarin het volk van Egypte zwaar getroffen wordt. Eigenlijk lees je in 1 Samuel 5 opnieuw de geschiedenis van een uittocht. Ditmaal niet van het volk, alhoewel het volk
eigenlijk bevrijd wordt uit de klauwen van de Filistijnen. Dus in die zin ook weer wel. Maar het is op de eerste plaats de ark van de Here die zijn uittocht terug naar Israël voorbereidt, in gang zet. En daarbij wordt duidelijk dat, net als in Egypte, de afgoden het moeten afleggen. Dat is je misschien ook opgevallen, hè, bij het lezen. Dat Dagon, die god van de Filistijnen, het moet afleggen tegenover de ark van de Heer en dus tegenover de Heere zelf. Het is bijna komisch om te lezen dat Dagon op zijn gezicht ter aarde valt voor de ark van de Heere. Dus die ark is neergezet in het heiligdom van Dagon. Ook om te bewijzen, lijkt mij, dat Dagon toch echt de veel machtiger god was. Niets daarvan. Nou ja, mij niet. Als ik het inderdaad zo lees, dan is mijn idee erbij. Ook hij onderwerpt zich aan God, omdat juist dat beeld er zo bij ligt. Ja. God bewijst dat alle goden der aarde zich aan hem moeten onderwerpen. Geen god is zo machtig als hij. En de afgoden blijken niets te zijn. In het geval van de uittocht uit Egypte werd dat duidelijk gedemonstreerd. Maar ook in het geval van 1 Samuel 5 zien we dat de goden van de Filistijnen, dagen voorop, moeten het afleggen. Dat hebben ze daar trouwens in Filistea niet direct door, want ze zetten Dagon weer netjes op zijn plek. Kon nog toeval zijn of Ja, zo. ik bedoel, het beeld kon wat wankel staan of weet ik wat. Maar de volgende morgen vinden ze Dagon. Het hoofd eraf, de handen afgehakt. Eigenlijk alsof Dagon geëxecuteerd is, hè? Alsof hij onthoofd is. En totaal vernederd. Uiteindelijk blijkt er niets over te blijven van de goden die wij erop nahouden. Laten we maar naar de toepassing toegaan. Wat heeft dit voor ons te betekenen? De goden die wij in het zadel hijsen, moeten het uiteindelijk altijd afleggen tegenover de almachtige God van Israël. Dwaas is de mens die niet bouwt op de Here, maar op dit soort waardeloze afgoden. Want uiteindelijk verkruimelen ze, vliegen ze als zand tussen onze vingers door. En daar komt nog wat anders bij. Het dienen van de levende God van Israël biedt veel meer perspectief dan het dienen van allerlei waardeloze afgoden. Nu dienen wij in onze westerse cultuur niet zozeer afgoden van houten steen, waarvoor we offers brengen. Maar we hebben wel de afgoden van welvaart, macht, seksualiteit. Afgoden die heel veel lijken te beloven. Roem, invloed, een rijk vervuld leven op tal van manieren. We gaan even naar een korte pauze en we horen zo meteen graag hierover verder. Heel goed. Hopelijk kijkt u zo ook. Tot zometeen. Welkom terug. De dominee Terpstra spreekt met ons over 1 Samuel 5. En hier horen we graag weer over verder. Ja, ik spreek er graag verder over. Het is boeiende stof die ons dus bepaalt bij het waardeloze van de afgoden die wij mensen dienen. Het is ook van ons uitgezien gewoon slecht om je ziel en zaligheid te bouwen op afgoden van macht, geld en invloed. Want een afgod neemt uiteindelijk altijd meer dan hij geeft. Een afgod belooft zo heel veel, maar het dienen van afgoden laat ons leeg en berooid achter. Wie bijvoorbeeld ongelimiteerd voor het beleven van seksualiteit gaat en dat ook buiten het eigen huwelijk zoekt, breekt dikwijls ook het eigen geluk af. Hè? Er komt een echtscheiding wellicht. Het geluk van kinderen wordt gebroken. Kinderen die vervolgens van hot naar her worden gesleept van vader naar moeder en een veilige thuisbasis voortaan moeten missen. Waar is een kind nou gelukkiger dan wanneer het vader en moeder beide om zich heen heeft en dat niet alleen en dat 7 dagen in de week.
goede manier. Op een goede manier. Hè? Je ziet dat ook bij wat geld in een mensenleven kan doen. Hè? Denk aan de recente financiële crisis, begon in de bankenwereld. Hoe mensen enorme risico's namen om nog meer bonussen, nog meer geld in de wacht te slepen. Met als gevolg dat onaanvaardbare risico's werden genomen die uiteindelijk door de belastingbetaler moesten worden afgedekt. En een enorme financiële crisis tot gevolg hadden die zijn weerga niet kende. Die sinds de 30er jaren van de 20e eeuw niet meer was voorgekomen zo ernstig. Dus je ziet dat het dienen van afgoden ons uiteindelijk leeg achterlaat. Gelukkig de mens die leert vertrouwen op de levende God van Israël. Gelukkig ben je. Als je hem in je leven mag kennen, want hij laat je nooit berooid achter. In plaats van te nemen, geeft hij. Hij geeft het dierbaarste dat hij in huis heeft, zijn enige geboren zoon, opdat we zouden leven door hem. Er is meer aan de hand. Ik trok al een vergelijking met de uittocht uit Egypte, waarbij je ziet dat de waardeloosheid van de afgoden wordt aangetoond, maar ook het volk zwaar wordt gestraft, het volk van Egypte. Nou, dat geldt voor het volk van de Filistijnen ook. We zien dat vanaf vers 6, ik lees dat. En de hand van de Heere drukte zwaar op de inwoners van Asdod en teisterde hen. Hij trof hen, namelijk Asdod en de bijbehorende gebieden, met gezwellen. Toen de mannen van Asdod zagen dat het er zo aan toe ging, zeiden zij: laat de ark van de God van Israël niet bij ons blijven, want zijn hand drukt hard op ons en op Dagon, onze God. Daarom stuurden zij boden, brachten al de stadsvorsten van de Filistijnen bijeen en zeiden: wat zullen we met de ark van de God van Israël doen? En die zeiden: laat de ark van de God van Israël naar Gad overgebracht worden. Daarop brachten zij de ark van God van Israël daarheen over. En het gebeurde nadat zij hem overgebracht hadden, dat de hand van de Heer op de stad drukte en er zeer grote verwarring ontstond. Want hij trof de inwoners van de stad van klein tot groot. Zij kregen gezwellen. Daarop stuurden zij de ark van God naar Ekron. Het gebeurde echter toen de ark van God in Ekron kwam, dat de inwoners van Ekron het uitschreeuwden. Ze hebben de ark van de God van Israël naar mij overgebracht om mij en mijn volk te doden. Daarom stuurden zij boden, brachten al de stadsvorsten van de Filistijnen bijeen en zeiden: stuur de ark van God van Israël weg en laat hem terugkeren naar zijn eigen plaats, zodat hij mij en mijn volk niet zal doden. Er was namelijk een dodelijke verwarring in de hele stad. De hand van God drukte er zeer zwaar. De mensen die niet stierven, werden getroffen met gezwellen, zodat het hulpgeroep van de stad opsteeg naar de hemel. Nou, het is net alsof je iemand een hete aardappel in handen duwt, die hij vervolgens zo snel mogelijk wil doorgeven aan een ander, die vervolgens zich er ook brandt en zo snel mogelijk die aardappel wil doorgeven aan weer een ander. Om maar even de vergelijking te hanteren. Want de ark van de Heere zorgt voor behoorlijke ellende onder de Filistijnen. Zowel in Dagon, zowel in Asdod, als in Gad, als in Ekron treden de verschrikkelijkste dingen op het moment dat de ark in hun midden is. Hè. We horen tot tweemaal toe van gezwellen, we horen van een zeer grote verwarring. De ark reist bij wijze van spreken het hele Filistijnse gebied door en overal staat hij dood en verderf. Het is nogal wat om de levende tegenwoordigheid van Israëls God in je midden te hebben. Wie kan voor die God bestaan? Uit zichzelf helemaal niemand. En dat heeft ons ook wel wat te zeggen. Wij trekken God vandaag de dag vreselijk makkelijk aan onze kant. In heel veel liederen wordt er vanuit gegaan dat hij er wel voor ons wil zijn. Altijd voor ons klaar staat met liefde, vrede en bemoediging. Allemaal mooie dingen. Terwijl we eigenlijk minder snappen vandaag de dag dat waar God is en waar wij tegenover hem staan, dat voor ons eigenlijk een hele benauwde situatie is. Want wij ontmoeten de heilige God van Israël. En wie zijn wij uit onszelf? Klein en zondig. Wij kunnen zomaar niet voor hem bestaan. Dat merk je wel uit deze geschiedenis. Wij hebben iemand nodig die tussen ons en God instaat. Zoals Israël ook niet rechtstreeks de Heere God wilde en durfde ontmoeten. Dat moest via Mozes.
Zo hebben wij de grote Mozes nodig, de Heere Jezus Christus, die aan het kruishout van Golgotha het volle gewicht van Gods heiligheid gedragen heeft, zodat wij, als we geloven in Hem, deze God mogen kennen als Vader in Christus, voor wie we tegelijkertijd altijd ook wel weer respect moeten hebben. Want hoe dan ook blijft Hij de Heilige van Israël. Wij mogen niet met Hem sollen, wij mogen Hem niet zomaar aan onze kant trekken. Dus ik ben wel blij dat 1 Samuel 5 ook in onze Bijbel staat om ons juist weer zicht te geven op de heiligheid van God. In een tijd waarin het ontzag voor de heiligheid van God eigenlijk wel een beetje aan het wijken is. Het hele godsbeeld is zoet geworden. Wij zelf zijn meer in het middelpunt komen te staan. God is meer naar de rand van het leven verschoven. Wat voor velen ook toe geleid heeft om afscheid te nemen van God en van geloof. We praten zo meteen graag weer even verder. Eerst weer even een pauze. Tot zometeen. Welkom terug. Dit is het laatste stukje van de aflevering van 's Ochtends met Jezus over 1 Samuel 5. We lazen net, u las ons net 1 Samuel 5 voor. En er was een stukje waar ik eigenlijk wel enigszins verbaasd over was. En dat staat in 1 Samuel 5 vers 7. Het is een andere vertaling. Maar er staat namelijk... Toen de burgers van Asdod zagen hoe het ervoor stond, zeiden ze: de ark van de God van Israël kan hier niet blijven, want het treedt met harde hand op tegen ons en onze God Dagon. Waar ik nou verbaasd over was, is dat ik in 1 Samuel 4 las al dat ze tijdens die veldslagen, leek het erop dat de Filistijnen ontzag hadden voor God, voor de God van Israël. Ze waren bang voor hoe machtig God is. Voor zijn macht waren ze bang voor. En ook naar wat er eigenlijk allemaal gebeurde in 1 Samuel 5. Dat het beeld van Dagon tot 2 maal toevalt, waarbij de tweede keer het zelfs kapot is. Mm-hmm. En dan toch lezen dan in vers 7, tenminste zo lees ik het, kiezen ze toch om op hun God Dagon te blijven vertrouwen. Ja. Hoe kan dat nou, hè? Ja. Als de Heer zo krachtig heeft gesproken dat een mens niet tot inkeer komt en niet die God van Israël te voet valt. Ja, ik noem dat het raadsel van het ongeloof. Als de Heer zo duidelijk spreekt, zo duidelijk zijn liefde verklaart of indrukken van zijn majesteit geeft, waarom komt de mens dan niet tot bekering? Maar heb je dat vandaag de dag dan ook niet? Als je in de kerk hoort over de liefde van de Heer Jezus Christus, hoe Hij ging tot het uiterste om verloren mensen te redden. En dat mensen dan toch vol verharding blijven of onverschilligheid, niet van deze God willen weten. Het raadsel van het ongeloof nu is niet minder groot dan het raadsel van het ongeloof toen. En tegelijkertijd mogen we zeggen, als iemand dan toch tot geloof komt, is dat ook een genadewerk van de Heer. Want van nature gooien we allemaal, zoals we dan zeggen met een uitdrukking, de kont tegen de krib. We zeggen de Heer en zijn dienst vaarwel, willen niet van hem weten, tot God genadig ingrijpt. Het raadsel van het ongeloof wordt alleen door genade vervangen door het wonder van het geloof. En heerlijk is het als je daarin mag delen. Ja, dat is zo. Ik denk nu ook wel een beetje aan Eli. Want bij Eli was er dus, wat we zeiden, enigszins iets nog in zijn hart, wat naar God uitging. Nou ja, dat had ik ook een beetje dus nu met de Filistijnen. Dat ik denk, zou er dan toch niet iets in hun hart zijn dat toch naar God uitgaat? En
ja. Nou, misschien wel. Dat weet dus God. Maar ze kozen dus toch voor... We krijgen de indruk dat ze dat niet doen. Een mens houdt van nature zo lang mogelijk vast aan zijn afgoden. Want als een mens een afgoden prijs moet geven, moet hij ook zichzelf prijsgeven. En dat is moeilijk. Om tegen de Heer te zeggen, hier ben ik. Mijn leven is voor u. Neem het maar, gebruik het maar zoals u het wil. Haal er maar uit wat er uitgehaald moet worden. Dat doet een mens van nature niet zo snel. Daar moet God aan te pas komen. Ja. Ja, ze moeten dan eigenlijk ook loslaten waar ze zo vertrouwd mee zijn. Oké. Dank u wel. Graag gedaan. Dank u ook weer voor uw komst. Graag gedaan, ja. U ook bedankt voor het kijken. Fijn dat u zo met ons samen wilde nadenken over 1 Samuel 5. We hopen u volgende week weer terug te zien op zondag bij het programma 's Ochtends met Jezus. En mocht u willen reageren op deze aflevering, dan kunt u dat doen op verschillende manieren. Zij staan onder in beeld. En hopelijk tot volgende week.